beginnen uiteraard met Kunduz. Er was vandaag een briefing. En daar kwamen toch, vonden wij, opmerkelijke cijfers uit. Namelijk, er is te weinig werk voor de Nederlandse politietrainers daar. Dus we zenden daar mensen heen. Je zou zeggen, nou, die behoefte is uitgebreid besproken in de Tweede Kamer. Die mensen zijn er nu en dan blijken ze te weinig werk te hebben. Hoe kan dat? Nou ja, er is inderdaad voor de agenten die de basisopleidingen gaan verzorgen... dat is de NAVO-basistraining, minder werk... omdat er minder behoefte aan dat soort agenten blijkt. En hoe dat kan, daar moet het kabinet nog op bevragen. Ja, maar dat is toch raar? Want er is toch ontzettend lang over gesproken. Onder meer door u, in de Tweede Kamer. Er is inderdaad lang over gesproken. Er is wel steeds gezegd dat ze ter plekke gaan ontwikkelen wat we daar gaan doen. Kijk, en naast die basistrainers, die basis-NAVO-training... was ook net het onderdeel waar wij nou niet helemaal weg van waren... gaan er ook nog politietrainers, of die zijn er al voor het midden- en hoger kader. En er zijn politietrainers die in het veld trainen. En dat zijn daarnaast nog zo'n 70 trainers. Die zijn er nu al. Die blijven gewoon allemaal. Ja. Maar dat betekent dus dat er blijven straks 10 politietrainers over... zeg ik even uit het persbericht van Defensie van vanavond. En daar zitten ruim 400 mensen omheen. Militairen, marechaussees, 500 mensen. Kijk, ik ben niet bij die persbriefing geweest. En nee, ik heb helaas een Blackberry, dus persbericht en dat soort dingen komen niet meer binnen. Maar ze zullen u toch wel informeren, want de hele missie steunt op uw steun in de Tweede Kamer. Nou ja, ik wist dat nu van die basisagenten dat het minder werd. Dat bleek ook al uit de voortgangsbrief. En dat van 20 naar 10 gaat. Waarbij ze er nu al een paar terughalen. Maar in totaal zijn er dus 90 politietrainers nu in Afghanistan. En het totaal gaat dus van 90 naar 80. Zei u nou dat u niet wist waarom dat was eigenlijk? Nou ja, wat het kabinet zegt, is dat ze nog eens goed gekeken hebben naar de cijfers op basis van de ramingen van de NAVO, op basis van de behoeften die de Afghanen zelf hebben. Ja. En dat daaruit blijkt dat het aantal agenten in Kunduz eigenlijk al groot genoeg is. En dat ze vooral moeten investeren in de kwaliteit van de zittende agenten. Maar op zich vind ik dat mooi, want wij wilden vooral voor kwaliteit gaan en niet voor steeds meer matig opgeleide agenten. Maar de grote vraag is, waarom weet je dat dan nu pas? Nou ja, ik geloof dat het nog iets anders zit. Wat wij begrepen hebben, is dat daar, zeg maar even voor het gemak, 4 klassen zijn. En dat in 3 van die 4 klassen mensen worden opgeleid, maar die ook militaire vaardigheden moeten hebben. Ja, en in 1 klas dus maar, de mensen die dat niet mogen hebben, vanwege het mandaat wat u ook de regering heeft meegegeven. En ja, dat betekent dus dat er maar een klein groepje mensen is dat wordt opgeleid om nou ja, in ieder geval geen militaire vaardigheden te hebben. Ik heb geen idee waar deze informatie vandaan komt. Nou, bijvoorbeeld van Natalie Wrighton. Zij is correspondent voor de Volkskrant en zij heeft daarover geschreven. Nee, ik heb Natalie en ik volg haar bericht ook heel goed. Ik heb natuurlijk ook op het puntje van de stoel gezeten toen ze bij jullie was. Ja. Ik heb haar in de zomer ook uitgebreid gesproken. Nee, maar het is niet zo dat het mandaat of dat wij hebben gezegd... Joh, ze moeten niet getraind worden op dat ze ook meer paramilitaire vaardigheden hebben. Want dat moet een politieagent in Afghanistan gewoon hebben. Want wat wij willen, is dat er veel meer dan in het verleden... niet alleen die failliete NAVO-strategie van Taliban-jacht... maar dat je echt investeert in daar openbare orde. Politie die de burgerbevolking beschermt. Maar niet dus de Taliban bevechten? Dat niet? Dat moet ook gebeuren. En daar is het leger voor. Maar niet door hun? Maar niet de gewone politietaken in Afghanistan zijn eigenlijk de afgelopen 10 jaar enorm verwaarloosd. Ja. Terwijl de bevolking juist ook last heeft... paramilitaire vaardigheden, zegt u, dat mag wel. Maar ze gebruiken ten opzichte van de Taliban mag niet. Nee, dat mag natuurlijk ook. Maar alleen als het uit zelfverdediging is of om de burgerbevolking te beschermen. Dat is het mandaat van deze missie, eigenlijk vanaf het begin geweest. Daar hebben we ook niks aan veranderd. Maar wat wij wel zagen, dat was de praktijk van die NAVO-opleidingen. Dat was gewoon eigenlijk alleen paramilitair. Daar leerden ze niks anders. Daar leerden ze eigenlijk niet de openbare orde handhaven. Dus die gewone politietaken, waar ook juist in Afghanistan het meeste behoefte aan is... want criminaliteit, corruptie, straffeloosheid... Daar moet het op gericht zijn. Martelingen zie je nu ook weer. Dat is echt de praktijk van alle dag. Die praktijk is beroerd. En wat we proberen daar in Afghanistan, wat de missie probeert... is een kleine breuk te maken met die praktijk... en die gewone politietaken meer centraal te zetten. U zei net, u zat op het puntje van uw stoel toen Natalie Wrighton hier, ik geloof afgelopen vrijdag was... en vertelde over hoe de praktijk is daar in Kunduz. Laten we even naar een fragmentje kijken uit dat gesprek. Die woorden van de parlementariërs en van militairen... die staan in zeer, zeer schril contrast wat je op straat hoort. Dus ik zou die parlementariërs willen aanraden... loop eens een keer een rondje over de bazaar heen... en je hoort een ander verhaal. Dus als ik met een agent, een politieagent in Kunduz praat... en
probeer uit te leggen, jullie mogen straks niet meer vechten, dan moet mijn vertaler die vragen al 4 keer herhalen, omdat mensen het niet snappen. Ja. Maar wie moet er dan tegen de Taliban vechten? Jullie willen toch dat de Taliban verdwijnt? Ja, dat willen die politici ook wel, maar die willen dat het leger dat doet en niet dat jij dat doet. En dan kijken ze je aan van, hier in dit dorp is helemaal geen leger, waar heb je het over? Natuurlijk moet ik dat doen. Ja, en dat is dus, het verhaal van haar is, de werkelijkheid zoals die door u in Den Haag beleefd wordt, is een totaal andere dan zoals die in Kunduz is. Daar is zij geweest, zij heeft met die mensen gesproken, de meeste parlementariërs niet. Dus u ziet het verkeerd, u zit op een ander spoor. Nou ja, wat heel duidelijk is dat die werkelijkheid in Afghanistan beroerd is. Kijk, en dat is ook echt aan mij heel duidelijk. En ik informeer me ook goed. Daarom praat ik ook met Nathalie en ik ga haar morgen weer spreken. En ook met vele andere experts en deskundigen. Maar die werkelijkheid is beroerd. En die is ook in die 10 jaar dat de internationale gemeenschap actief is in Afghanistan eigenlijk geen haar beter geworden. Nee, maar zij maakt het niet zo algemeen als u het nu maakt. Namelijk de werkelijkheid in Afghanistan is beroerd. Dat weet iedereen wel. Het gaat erom dat in Kunduz de situatie volgens haar werkelijkheid zo is dat ze niet anders kunnen doen en zullen doen dan met de Taliban gaan vechten. En dat is wat u niet wil. Nee, wat zij zegt is dat de werkelijkheid nu nog steeds zo is, en dat is ook zo, dat het daar gewoon, dat de politie zoals die daar nu is, slecht opgeleid is, corrupt is, vaak martelt en eigenlijk niet het werk doet wat je eigenlijk verwacht dat politie zou moeten doen. En gewoon de grote keus is, eigenlijk als je kijkt naar de toekomst van Afghanistan, geloof je er nog überhaupt in dat er iets van te maken is? Nou, maar sorry, daar zullen we het zeker over hebben. Het gaat nu even over Kunduz. Dat is de missie waar u steun aan geeft. Daarvan zegt Nathalie Ruyten, er is hier geen leger. De mensen die hier over geweren beschikken straks en training hebben gehad van de Nederlanders, gaan met die Taliban vechten, want andere mensen zijn er niet. Dus dat is voor u een onaangename boodschap. Maar het is wel waarvan zij zegt, dat is de werkelijkheid. Nee, de werkelijkheid is zo complex. En er is in Kunduz en heel Afghanistan is er wel leger, maar te weinig. Dat is een feit. En daar wordt dus ook in geïnvesteerd door de internationale gemeenschap. De politie staat er nog veel beroerder voor, omdat dat jarenlang verwaarloosd is. Dus het is duidelijk dat eigenlijk de strategie zoals die gevoerd is, failliet is. En dat dat ook niet gewerkt heeft. En dan is de grote vraag, hoop je nog dat je nog een verschil kan maken in de toekomst, door juist ook te breken met die strategie. En ik realiseer me ook heel goed dat dat verschil ook maar klein zal zijn. Want zij zegt dus van niet, hè? Zij zegt heel duidelijk. Zij gelooft er niet in en ik snap dat ook. Maar als zij daar niet in gelooft, terwijl ze daar woont, althans daar regelmatig naartoe gaat vanuit Kabul, en zegt de parlementariërs weten dat niet, wie zou er dan gelijk hebben? Nee, het gaat niet om gelijk hebben. Het gaat echt om verschillende perspectieven hebben op de toekomst van dat land. Kijk, als je lang in Afghanistan blijft. En een van mijn fractiegenoten, dat weten jullie, Marco Peters, heeft daar ook jaren gewoond. Dan is het bijna niet te doen om niet pessimistisch te worden. Maar dat was heel lang geleden en het was bovendien in Kabul. Het is niet zo heel lang geleden. En het was natuurlijk ook in die periode al dat de internationale gemeenschap daar al bezig was. Het gaat toch niet over pessimisme of optimisme in dit geval. Het gaat eigenlijk een beetje over realisme. Zij zegt de realiteit is dat het daar slecht gaat. De realiteit is dat het daar slechter gaat. Dat er te weinig militairen zijn. Zij zegt er zijn eigenlijk helemaal geen militairen. Dat deze agenten, opgeleid door wie dan ook, uiteindelijk ook gewoon militaire taken zullen moeten verrichten. Ja, en dat is dus dat laatste, dat weet je niet. Kijk, de realiteit is dat het daar slecht gaat. De realiteit is ook dat Nederland gekozen heeft om daar een missie naartoe te sturen die wel investeert. Eigenlijk voor het eerst in het gewone politiewerk, in justitie, in ontwikkeling. En daarmee denk je dat je een verschil kan maken. Hoe klein dat verschil ook is. Of dat echt gaat lukken, dat is echt nog niet duidelijk nu. Het is pas net bezig. En wat er pas net bezig is, zie je dat het een beetje met vallen en opstaan tot ontwikkeling komt. Dat er kleine succesjes geboekt worden, maar dat er ook gewoon nog steeds die hele nare negatieve realiteit tegenover staat. Kijk, en mijn punt is, als je de keuze maakt, zoals mijn partij heeft gemaakt, dat je wel internationaal betrokken wil blijven en dat je een bijdrage wil leveren aan de toekomst van het land, dan moet je dat kleine verschil proberen te maken. Want er is eigenlijk geen alternatief. Ja, maar u heeft ook gezegd, als het niet werkt, trek ik de stekker eruit. Heeft u tegen Rutte gezegd? Wat ik het belangrijkste vind, je weet dat als je dan niks meer doet en als de internationale gemeenschap zich terugtrekt,
dat dan in elk geval het gewoon de foute kant op gaat met dit Goed, land. Dus de enige kans om nog een stootje in de goede richting te geven is betrokken blijven. Een stootje in de goede richting voor een maar zeer beperkte tijd. In 2014 is het allemaal zo'n beetje klaar. En 97% van de mensen daar wordt betaald door de Amerikanen, krijgt dan geen geld meer, heeft wapens, opgeleid door Nederlanders of wie dan ook. En dan breekt er alsnog de oorlog uit. Dat is een groot probleem wat er na 2014 moet gebeuren. Ja. En nu in december dit jaar zal er in Duitsland in Bonn een grote internationale conferentie weer plaatsvinden. Dus 10 jaar na de eerste internationale conferentie. Waarbij een van de hoofdthema's op de agenda is: wat doet de internationale gemeenschap na 2014? En dat probleem, met name ook van dat enorme legerapparaat wat de internationale gemeenschap mee heeft opgebouwd daar. En politieapparaat. Wat nu betaald wordt door die internationale gemeenschap. En waar nog geen afspraken voor zijn hoe het dadelijk verder gaat. Dat staat daar bovenop de agenda. En kijk, wat mijn partij betreft. En we hebben ook in het debat in januari daar aan het kabinet gevraagd om die inzet te plegen. Moet je veel langer betrokken zijn. Kijk, in Bosnië is Nederland nu net pas weggegaan. En dat was na 20 jaar. En je ziet, dat is ook het soort periodes minimaal wat je nodig hebt. Als je in zo'n oorlogs- en conflictgebied echt een verschil wil maken. En eigenlijk niet wil dat het enige wat die internationale gemeenschap uiteindelijk bereikt heeft, is dat het alleen maar verder is afgegleden in een poel van ellende. Mogen we nog een andere kwestie doornemen? Er zijn berichten binnengekomen over martelingen van gedetineerden door politieagenten. Ja. We weten nog niet precies wie. Maakt het u wat uit als dat agenten zijn die door Nederland worden getraind? Het maakt mij uit als het niet zou verbeteren als we daar een tijd aan het trainen zijn. Kijk, dan zou ik echt vinden, dat zou een van de signalen vinden waarvan je dan kan zeggen, nou, kennelijk hebben die opleidingen en de kwaliteit die we daar willen brengen te weinig effect. Dus je zou moeten zien dat er vooruitgang in zit. Ja, hoe maar meet die je dat? martelingen, en ja goed, wat nu dat rapport van de Verenigde Naties heeft gedaan, is gewoon veel spreken met gevangenen, met ex-gevangenen. En daar zijn nu ook die dramatische cijfers die we vandaag in de krant gezien hebben. Ja, martelingen is een praktijk die in Afghanistan al jaren een heel groot probleem is. En het is op zich heel goed dat het nu hoger op de agenda staat. Want daar moet echt een eind aan komen. Ja, nee, ik begrijp dat iedereen vindt dat er een einde aan moet komen. Ja. Maar wat is uw... waar kunt u mee dreigen? Want vermoedelijk zal er over 3 maanden nog steeds gemarteld worden. Nee, het gaat niet zozeer om waar kan je mee dreigen, maar hoe wil je proberen het te veranderen. Ja, en wat je dan wil proberen, hoe wil je het proberen te veranderen? Ja, opleiding in de praktijk. Ja, het is niet alleen, het is natuurlijk die cursus mensenrechten, maar het is ook letterlijk in de praktijk. Hè. In de NRC zag je daar vorige week een artikel van hoe ze daar aan het trainen zijn met die Nederlandse politietrainer. Dat echt voorgedaan wordt. Hoe sla je iemand in de boeien? Ja. Mag je daarbij forse tikken geven of niet? Ja, gewoon in de is dat de cursus mensenrecht? Nee, dat is een deel van de cursus. Ja. Dat is een deel van de praktijktraining. En het heeft, het wordt daar nog ontwikkeld. In totaal is het idee dat Nederland zo'n 10 weken zo'n aanvullende praktijktraining gaat geven. En dat we ook meer nog het kader gaan trainen dan tot nu toe. En zal dat snel een verschil maken? Nee, natuurlijk niet. Nee. Maar als je iets wil proberen te veranderen daar, dan is het wel dé manier om het te proberen, is meer investeren in de kwaliteit en de opleiding van de mensen daar. En als je je handen ervan aftrekt, dan weet je zeker dat het daar slecht gaat. Maar u voelt zelf toch ook wel het ongemak tussen een Nederlandse of desnoods Haagse werkelijkheid, waarin je dit soort dingen wilt proberen te beperken en een zekere mate van beschaving wil hebben, en de werkelijkheid van een land in oorlog? Natuurlijk voel je dat verschil. En het gaat er ook om dat je juist in dat land van oorlog het zo wil inrichten dat je daar de bijdrage levert die past bij waar mensen daar zelf ook om vragen. En eigenlijk als je alle ook interviews leest, maar ook rapporten leest, dan heeft die Afghaanse bevolking, natuurlijk hebben ze last van de Taliban, maar dat is vooral ook een fixatie van de internationale gemeenschap. Want daar komen natuurlijk ook onze terroristen vandaan. Maar de bevolking zelf heeft veel meer last van al die clans, van die krijgsheren, van de corruptie, van de straffeloosheid, van afpersing. En winkeliers, boeren worden voortdurend ook daar afgeperst. En daarvoor heb je nodig dat daar echt iets gaat ontstaan van het begin van een rechtsstaat. Openbare orde, betrouwbare agenten, betrouwbare justitie. En dat zal een ontzettend lange weg zijn. Jaren. Maar het enige garantie die je vooraf kan geven als je over garanties dan hebt, is dat als je niks doet, gaat het in elk geval fout. En het enige wat je kan doen, is het proberen. Ja. En hopen dat het kabinet zijn belofte nakomt. Hè? Ik heb tot nu toe geen enkele aanleiding om te denken dat het kabinet de Kamer hierin fout voor ligt. En als ze dat wel doen, nog even te kijken, dan hangen ze natuurlijk. Uiteraard. Ja. Even kijken hoe dat ook weer klonk, die belofte van Rutte.
Het is echt een zware prijs voor ons. Het is echt heel moeilijk voor ons geweest om dit juist met dit kabinet te moeten doen. Met dit minderheidskabinet wat met deze gedoogpartners samenwerkt. En daarom heb ik de premier ook gevraagd om mij keihard te verzekeren dat hij persoonlijk garant staat voor deze missie. En dat hij ook persoonlijk ervoor garant staat dat de stekker eruit gaat als het niet werkt. Dat hij persoonlijk ervoor garant staat dat op al die toezeggingen en garanties wordt toegezien. Dat hij ze ook nakomt. Voorzitter, ja, ik sta daar persoonlijk garant voor. Ik ben minister-president. Goed. U bent nog net zo ver als toen in uw geloof in deze minister-president over deze zaak. Ik heb geen enkele aanleiding in wat in de afgelopen maanden is gebeurd om het kabinet hierin te wantrouwen. Juist. Dus voorlopig staat u niet met zo'n stekkerblokje en dat soort dingen dat nog eens voor te doen over deze kwestie. Ik geloof dat 1 keer wel genoeg was. Ja. Had u er spijt van eigenlijk, of niet? Ach ja, spijt heeft nooit zoveel zin. Nee, weet je, toen ik het deed, ik wou er natuurlijk een inhoudelijke boodschap mee afgeven. Ja. Want er is natuurlijk maar 1 partij en 1 man in de Kamer die het kabinet echt gedoogt. En die gezegd heeft, wat ze ook doen, op welk terrein dan ook, ik zal nooit een motie van wantrouwen tekenen. Dat is Wilders. Ja. Die overigens tegen deze missie is, hè? Die overigens ook tegen deze missie is en ook tegen elke zinvolle manier om de eurocrisis te bestrijden. We moeten nog even praten, al was het maar omdat het ook het nieuws van vandaag heeft beheerst, over de economische crisis, Jolande Sap. Daar blijken wij als Nederlandse samenleving, of in ieder geval als de Nederlandse regering, wat toch een afspiegeling van ons is, ook nog garen bij te spinnen. 7 miljard. Ja, de eurocrisis. Nou, uiteindelijk spinnen we natuurlijk bij de totale crisis geen garen. Want het is een enorm gat in de begroting geslagen. Maar je ziet nu door de eurocrisis, doordat de zuidelijke landen het vertrouwen van de financiële markten verloren hebben. Dat geld moet natuurlijk toch ergens heen. Dat gaat altijd naar de veiligste landen, naar de veilige haven. Dus dat wordt nu vooral Duitsland en Nederland belegd. Waardoor wij nog maar heel weinig rente hoeven te betalen op de leningen die we moeten aangaan om de staatsschuld te financieren. En dat heeft de laatste 3 jaar alleen al 7,5 miljard opgeleverd. Ja. Gaan wij daar iets van merken als consument eigenlijk? Dat die rente laag staat, ja, daar merken we zelf nog niet heel veel van. Want een deel, ja, dat is ook kritiek geweest vanuit de Kamer, houden die banken zelf ook in kas als buffer. Om natuurlijk gewoon wat meer kapitaal op te bouwen. Maar wat gebeurt er dan met die 7 miljard? Want je kunt zeggen, nou, dan gaan we minder bezuinigen. Zou een optie kunnen zijn. Je kunt ook zeggen, we houden het in reserve. Of je kunt zeggen, we hebben er een speciale missie voor. Ja, die 7 miljard is niet een bedrag wat nu extra vrijkomt wat we nog niet wisten. Dat is niet zo. Hè. Het is wel een goede berekening van de Volkskrant, die klopt. Maar wat er tegenover staat, is dat natuurlijk het tekort ook veel groter is. En de staatsschuld ontzettend geëxplodeerd is. In Nederland en in alle eurolanden. Dus dat we in totaal ook over een groter bedrag rente moeten betalen. Dus in principe is het niet iets om je rijk mee te rekenen? Nee, je kan je er niet rijk mee rekenen, maar het zou wel goed zijn als het kabinet het verhaal eens wat duidelijker zou vertellen. Want er is natuurlijk gewoon heel veel weerstand bij een groot deel van de Nederlandse bevolking tegen het noodfonds, de steun die nodig is om uit de eurocrisis te komen. En als je gewoon nog eens wat beter laat zien wat het Nederland ook oplevert, doordat we nu zo'n lage rente hebben, dan kan je natuurlijk een beetje die weerstand verminderen. Dus de opiniepeilingen een beetje bijsturen die zo erg tegen de hulp aan Griekenland zijn. Dat zou wel goed zijn. En dat het niet gebeurt is ook wel echt een teken van eigenlijk een ideologie die je niet in Nederland, maar bijna in alle Europese landen ziet. 24 van de 27 Europese landen hebben een rechtse regering. En die zien eigenlijk vooral de staatsschuld als het grote probleem op dit moment. Terwijl als je even terugkijkt naar voor 2008, toen waren die staatsschulden echt veel lager. En waarom zijn ze zo geëxplodeerd? Omdat al die landen de banken hebben moeten redden. En het wordt dus echt hoog tijd dat Europa echt gaat doorpakken. Want die banken die opereren op Europees en internationaal niveau. Ja. En op dat Europese niveau waar je eigenlijk die financiële markten zou moeten beteugelen, daar zit gewoon niet de politieke macht op dit moment. Nee. Er is vandaag ook nog even gesproken over Europese uitbreiding. Niet in Den Haag, maar in Brussel. Nou, Turkije maakt geen enkele kans. Hè? Want ze hebben gewoon vastgesteld, er zijn geen vorderingen gemaakt. Met andere woorden, de Turken kunnen wel vergeten om bij de Europese Unie te komen. Ik denk eerlijk gezegd dat de Turken niet eens meer bij de EU willen komen. Ze zijn niet gek. Als ik nou kijk naar de toestand van de Turkse banken, dan was er gisteren ook weer in het nieuws dat de Turkse dochter van Dexia meer waard is dan Dexia, de moedermaatschappij. Ja. En ik denk de groei die Turkije meemaakt, dat is echt wel dusdanig dat je echt kan spreken van een 8% grootmacht. Maar zou dat betekenen dat we uiteindelijk moeten gaan smeken of Turkije bij ons wil komen, zodat de economische groei een beetje ten goede komt aan Europa? Het zou kunnen zijn dat Turkije misschien in de toekomst een soort stichtingsfonds aan Europa een bepaald bedrag doneert. Dat kan. Ik sluit dat niet
Duits. Weet u een paar advocaten die daar dan goede werk zouden kunnen verrichten? Ik heb een goede broer, dus... Goed, we wachten het af. Ja, het hele gedoe over die crisis, het is eigenlijk in Den Haag ook maar een beetje gemier. Je bent helemaal niet aan de bal. Nou ja, we zijn de muis die naast de olifant Duitsland en natuurlijk ook Frankrijk stampen. Dat is zo. Maar goed, Nederland kan wel goede dingen doen. En wat er eigenlijk vooral ook nodig is dat Duitsland en Nederland ook hun verantwoordelijkheid nemen om die Europese economie een beetje uit het slop te krijgen. Dat moeten de sterke landen doen, want die zwakke landen kunnen het zich niet permitteren. U bent econoom, hè? En wij nodigen vaak economen uit, maar dat zijn dan onafhankelijke economen, althans niet politiek gebonden, om commentaar te geven. Stel, u zou dat doen. Dus we zouden u vragen, kom volgende week eens vrij uitpraten over. Zou u dan hele andere dingen zeggen dan als fractieleider van GroenLinks? Nee, want wij hebben een traditie dat we hele goede economen in de partij hebben. En onze voorstellen voor Europa sporen vrij naadloos met wat Arnold Boot hier vaak zegt, wat Bas Jacobs hier vaak zegt. Dus dat, maar u zegt uitgeven, zegt u. Nou ja, wat je ziet, wat ook het Centraal Planbureau, IMF, OESO zeggen, alle grote economenclubs. Nu moeten de landen die het zich kunnen permitteren vooral structureel hervormen en niet meer zo op de korte termijn bezuinigen. Dan kan je een beetje zorgen dat Europa door die dip heen komt en dan maak je op langere termijn toch de overheidsfinanciën gezond.